Welkom bij Terugvlucht. Na speeldag 5 zijn al 11 van de 16 achtste finalisten bekend. Titelverdediger Chelsea is erbij. En Wim de Koning was onder de indruk van de prestatie van de Blues tegen het ook al geplaatste Juventus. Dag Wim, goedemorgen. Dag Nicola, ontluisterend zwak Juve. Want dat was toch echt wel heel erg beschamend wat die brachten met de kwaliteit die er toch op het veld staat. De Daily Telegraph schreef vanmorgen: de big names van Chelsea were overshadowed by the local lads, de jeugdproducten. Klopt, die mannen scoorden. Hè. Chaloba de eerste, Hudson-Odoi scoorde, kreeg een applausvervanging, was heel erg goed in de pocket links. Heeft geweldig progressie gemaakt. En welke andere jongeren scoorden nog een goal? Ja, Reece James. Reece James, ook heel erg goed daar op die rechterkant. Nee, het was een zeer herkenbaar Chelsea. Of ze nu met 7 of 6 andere spelers spelen, Tuchel heeft er zodanige machine van gemaakt. Stilaan een beetje à la Pep Guardiola. Zeer herkenbaar. En dan zag je vooral aan Bonucci, toch wel gepokt en gemazeld daarachteraan bij Juve. En aan diens gezichtsuitdrukking zag je echt wel zo van: wat gebeurt er hier vandaag? Hoe zijn wij hier aan het knoeien? En hoe worden wij hier afgestraft? Toch één lichtpuntje, zeker voor ons Belgen. Een invalbeurt, een debuut voor Koni de Winter. Ja, zal wel genoten hebben gisteren. Natuurlijk heel erg spijtig dat je zo afgaat als club, als ploeg, als je dan moet invallen. Maar toch, knap van Allegri. Dat hij hem bracht. Hij bracht hem voor Cuadrado, die daar op rechtsachter defensief een heel zware avond had. En hij mocht nog een minuut of 12-13 meedoen. Ja, het was leuk voor ons om Koni de Winter te zien debuteren. Dat is het enige positieve wat je over Juve kan zeggen gisteravond. Super, bedankt Wim voor je analyse. Barcelona staat dan weer op de rand van de uitschakeling. Peter van den Bemt zag in Camp Nou dat Barça niet kon winnen van Benfica. Dag Peter, goedemorgen. Goedemorgen. Op de luchthaven van Barcelona, voor de fanshop van Barcelona. Ik zag de cover van Sport, de Catalaanse sportkrant. Toca, Milagro en Munich. Een mirakel nodig in München. Geloof jij er nog in de kansen van Barça daar? Eerlijk gezegd niet. Omdat we weten dat Bayern München, zelfs als het geplaatst is, dan toch niets laat liggen. Dat doen ze niet. En ik denk dat Bayern München denkt, ja, als we Barcelona kunnen uitspelen, je weet maar nooit dat die in het voorjaar dan ineens beter zijn. Dus daar gaan we ons dan toch maar van afmaken. Dus in principe, als Benfica doet wat het doet, moet doen en dat ze winnen, dan moeten ze gaan winnen op het veld van Bayern München. Als je mij het in procenten zou laten uitdrukken, de kansen dat Barcelona er nog doorspartelt, zou ik zeggen 0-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 
vrij rustig. Jorge Jesus, dus dat hij wat langer in de Champions League overleeft, ja, daar kunnen wij het best mee doen. Ik las dat hij na de wedstrijd zou gezegd hebben, dit heb ik in 30 jaar trainerscarrière nooit gezien, maar ik weet niet waarover het ging. Het weer misschien, dat overkomt er natuurlijk in Lissabon ook niet te veel, want het was echt niet normaal. En je zal maar een Japanner of een Koreaan zijn die een citytrip heeft geboekt naar Barcelona. Ik zag er zo'n paar zitten. En daar hoort natuurlijk een bezoekje aan Camp Nou bij. Je gaat dan lekker eens naar een wedstrijd kijken. En je wordt eigenlijk helemaal weggespoeld. Want het was een soort zonvoet eigenlijk. Daar falar com Jorge Jesus completamente arrasado. Arrasado em função do que aconteceu no jogo. Tem anos de treinador, né? Nunca vi nenhum jogador meu perder uma oportunidade destas de golo, não é? Eu quase creio que era quase impossível, mas o futebol é assim. Daar is Seferovic. Gaat hij Barcelona de genadeslag toedienen? Seferovic. Oh, ho, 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 ernaast. Oh, la, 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 la. Oh, ho, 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 ho. Jesus, zo hebben we hem nog zien zitten. Petri, jij vliegt nu door, hè? Ja, we hebben nog een kleine affiche op het programma vandaag. Dus Manchester City tegen Paris Saint-Germain verwacht ik ongelooflijk veel van. De beauty van deze speeldag die viel in Liverpool. Kijk maar eens naar dit pareltje van Thiago Alcantara en bewonder dan vooral de wondermooie traptechniek van de Spanjaard. Het verhaal van de Champions League speeldag is toch dat van Junior Messias. 3 jaar geleden speelde hij nog in de Italiaanse vierde klasse, maar tegen Atletico maakte hij op zijn 30ste zijn debuut in de UEFA Champions League en zorgde hij bovendien voor de winning goal voor AC Milan.
Lewandowski die scoorde dinsdag een knappe omhaal in de sneeuw. En dat doet ons natuurlijk altijd denken aan dit. Wesley in de sneeuw tegen Lierse, maar de mensen weten het. Ja, tuurlijk. Dat moet dat niet meer laten zien. Daarbij hebben we het vermeld, hè, Wes. We hebben onze plicht gedaan. Voilà. Ja, proficiat. Proficiat voor u. Ja. Sorry, Wesley. Ja, Wesley die zat woensdagnamiddag ook op de tribune voor de Youth League wedstrijd van Club Next tegen Leipzig. Hij zag er onder meer deze mooie vrije trap van Arne Engels en ook een uitstekende redding. Niet van een doelman, wel van deze jongen. Hij was er trouwens heel erg blij mee. Club Next won uiteindelijk met 4-1. Helaas werd het een paar uur later in Jan Breidel een minder groot succes. Wesley, we hebben al een paar mooie momenten beleefd in deze Champions League. Ook een paar mooie momenten van Club Brugge. Ja. Maar vandaag was het ontluisterend, hè? Deze nederlaag. Ja, vooral de manier waarop, hè, Nicola. Wie had dat gedacht, hè? Mensen, als die zouden gekeken hebben naar een of andere... Ja, teletext, dat bestaat niet meer natuurlijk, maar als je dan ziet na 45 minuten 0-4, ja, dan geloofde dat eigenlijk niet. Dan denk je, daar is zeker een rode kaart gevallen, maar dat was zeker niet het geval. Leipzig, wel sterk, hè? Zoals we al gezegd hadden. En ook samen gezien hadden. Het publiek na afluiten was wel erg vijandig, vond ik, Wesley. Heeft je dat verrast? Ja en nee. Ten eerste, ik heb hier 3 jaar gespeeld, dus je kan dat wel ergens incalculeren als je op die manier verliest. En we zagen ook de individuele kwaliteiten bijvoorbeeld van een Nkunku. Ja, die zijn toch wel uitzonderlijk. Ik vind, hij was ook de man in vorm. Maar als je ook ziet, bijvoorbeeld André Silva, toch wel een hele goede spits. Dus Brobbey ook. Heel veel mensen met loopvermogen, heel veel mensen met power en snelheid. En dat was toch allemaal iets minder individueel bij Club Brugge. Wie heeft de mooiste goal gemaakt van Leipzig vanavond? Ik vind André Silva. Als je de kopbal ziet, ik vind dat geweldig. Zo'n kopbal in een boogbal net naast de paal, vind ik dat geweldig gedaan. En ik word net geroepen. Ja, wie roept jou? Een jonge dame. Zijn we niet bij? Jawel, ik moet voor 12 uur thuis zijn, want anders verander ik in een pompoen. En de Duimerskrup. 2 agentsupporters en een pompoen. Rustig blijven. Het is nog geen 12 uur, het is nog geen pompoen. Is het gelukt, nee, is nee, we kalm blijven. Kijk. Oh, mooie belichting ook, kijk eens. Ja, mooi. Extra belichting. Prachtig. Alright, we zien. Hier de kans voor Mbappé. En de goal, onvoorstelbaar. Ja, goede loop van Walker. En Vitesse Jesus, Sterling tikt hem erin. Maris. Helemaal vrij, Bernardo Silva legt af. Jesus voor de 2-1. Ho, ho, ho. Heerlijke goal is dat van City. Goedemorgen, Frankie. Goedemorgen, Nicolas. Kan Pochettino dat recht trekken? Nog tegen de 8e finales in februari. Gaan ze daarvoor klaar geraken? Gaan ze een betere ploeg zijn? Nicola, weet je wat ik denk? Als ze vandaag bellen van Man United naar Pochettino, hè, dan gaat hij gewoon naar Man United. Want je ziet ook, hè, die mens dat zo'n beetje te ijsberen van links naar rechts, een beetje kop in de grond. Ja, je ziet eigenlijk dat hij door zijn lichaamstaal aangeeft van, ja, wat moet ik hier nu mee? Ik zag één tweet, Frankie, waarbij de 3 eigenlijk een beetje apart van de rest stilstonden. Ja. En dat was dat echt typerend voor de match? Ja, alleen dat was constant met 7 man moeten verdedigen. Ja, dat is gewoon niet vol te houden. Als je ook weet hoe dat City dan speelt en met Walker die ook altijd maar kwam. Alsof ja, en de goals ook, hè, telkens op dezelfde manier. Wel een keer van rechts, wel een keer van links. Maar altijd op dezelfde manier werden ze uitgespeeld. En het heeft nog heel lang geduurd. Dat was eigenlijk een wonder. Een wonder dat het ineens 0-1 stond. Hè. Iedereen in dat stadion verschoot eigenlijk van amai, het is 0-1. Hoe kan dat? Dus, maar goed, die kwaliteit hebben ze dan wel om zo'n keer of een versnelling een doelpunt te maken. Maar collectief is dat niet goed genoeg om de Champions League te winnen. Oké, dankjewel. Kel, goedemorgen. Dag Nicolas. Zoals je ziet zit ik niet in Moldavië, maar in mijn eigen living. Ik ben weer in gegaan van Proximus. Ja, maar goed. Het was een fantastische wedstrijd, je hebt iets gemist. Was het echt een goede wedstrijd? Was het echt een goede match? Nee, het was een verschrikkelijke match, ik heb gelogen. Maar toch jammer dat er dus nooit iemand van Proximus in Moldavië zal geweest zijn voor een wedstrijd. Want het is gedaan nu. Ze gaan niet doorstoten naar de volgende ronde, want ze zijn verloren van Real Madrid. Ik hoor u vragen, Nicolas, was het verdiend? Ja, het was verdiend dat ze verloren zijn.
geen sprookje dus, geen achtste finales. Hoe teleurgesteld zijn de supporters nu? Wel, ik heb gisteren, want ik weet niet of je ooit al eens geprobeerd hebt om een Moldavische krant te vinden. Dat is niet gemakkelijk. Nee? Dat is niet gemakkelijk. Echt? Dus ik heb, uiteindelijk heb ik gewoon een journalist gezocht in Moldavië, een zekere... ik ben zijn naam kwijt. En ik heb die aangesproken op Instagram voor een beetje informatie te krijgen en die heeft geantwoord. Dat was een heel vriendelijke mens, in het Russisch. En ik heb het dan zo via Google Translate om toch een klein beetje informatie te krijgen over de Sheriff Tiraspol. En ik kan u zeggen, de supporters zijn absoluut niet teleurgesteld. Nu, de supporters kunnen ook niet teleurgesteld zijn, want ik heb ook gehoord van die journalist dat dus Sheriff, de holding boven Sheriff Tiraspol, heeft met het geld van de Champions League een nieuwe stoep aangelegd tussen het stadion en het station van Tiraspol. Dus ik denk dat iedereen wint bij de passage van Sheriff Tiraspol. De voetballiefhebber voor de mooie momenten die ze ons bezorgd hebben. En de Tiraspolees, omdat hij een nieuwe stoep heeft gekregen. Dus die stoep heeft een paar miljoen euro gekost? Ja, dat moet een heel dure stoep zijn. Ik had het graag gezien. Ik had het graag gezien. Maar ja, kijk, ik mocht niet gaan. Jammer. Anders had ik nu een heel mooi beeld van die stoep kunnen tonen, Nicolas. Dat is doodzonde eigenlijk, ja. Zo kunnen we het inbeelden. Een stoep van, dan krijgen ze 6 miljoen ongeveer. Ook jouw verhaal als chef-sheriff is daardoor bijna ten einde. Maar ga je ze nu blijven volgen, ook in de Europa League, na nieuwjaar? Zeker. Hebben wij bij Proximus de Europa League? Nee. Nee. Dan ga ik van zender veranderen, Nicolas. Oké. Okay. Het was leuk samenwerken, maar mijn hart ligt bij sheriff. Dat moet je blijven. Dat begrijp ik. We kunnen je niet tegenhouden, Karel. 11 ploegen zijn dus al geplaatst. Nog eens 11 ploegen vechten voor de laatste 5 tickets. Wie die teams zullen worden en of Club Brugge op bezoek bij PSG nog een plek in de Europa League kan afdwingen, dat zien we over exact 2 weken. Tot dan!